Welkom. Dames en heren, this is de lezing voor de verjaardagmensen. Als je bent geboren 15 tot 21 november. Dit is je verjaardaglezing. Oké, dames en heren, wat hebben wij hier? We hebben succes. En dit is best wel goed. Data en informatie dat jullie zal even opleven, gaat jullie out of some sort of issue of problemen. Succes is hier voor jullie. Dus schrijven naar kunstenaar, mensen dat communicate met je stem. Dit is een goed jaar voor jullie, oké? Mensen komen achter wat een jong ramlief boodschappen samen met een jong stiermaak of stembok heeft gedaan. Mensen recognizen wat een weeskalman heeft gedaan. Mensen is nou van op de hoogte en recognize some sort of a oneerlijk spelletje van een weeskalman. Mensen nou recognize wat een vis heeft gedaan. Een visman en een weeskalman heeft gedaan. Mensen zien precies some sort of a oneerlijk spelletje dat was creëerd. Dus dit is een jaar waar jullie hebben allemaal mee te maken met deze mensen, oké? Dus het is een situatie waar sommige van jullie is je kinderen, sommige van jullie is je man, je broer, je vader. Dat is een weeskal, een vis, kreef of schorpioen, een weeskal, een tweeling. En mensen nou recognizen dat deze mensen was niet echt boven water, oké? Dus some sort of oneerlijk spelletje wat deze mensen hebben gedaan. 2021 tot 2022. Niet vergeten, als je bent op de 18 geboren, dit is wat je krijgt tot en met december, januari, februari, maart, april, mei, juni, juli, augustus, september, oktober, november. Oké? Dus in de month of november, als je bent geboren, op de 18e, je krijgt november 2022, some sort of problemen met een jong ramli of boodschappersoon. Mensen nou recognize wat deze persoon heeft gedaan. Oké, dus we gaan even kijken. Nou, als je bent geboren 15 november, heb je mee te maken met een jong ramli of boodschappersoon. Deze jong ramli of boodschappersoon, door some sort of communicatie, komen mensen achter dat deze persoon heeft gewoon samen met vrienden en kennissen iets gedaan dat was niet door de boog. Mensen is nou van op de hoogte en komen achter dat there was some sort of a oneerlijk spelletje dat deze jong ramli of boodschappersoon heeft gedaan. Mensen zien nu dat deze persoon was niet eerlijk en een heleboel informatie komt uit over deze jonge ramli of boodschappersoon en vrienden en kennissen wat ze heeft gedaan. Ik ken een man of een vrouw en het is een young person tussen de leeftijd jonger dan 50. Mensen is nou van op de hoogte wat deze persoon heeft gedaan. En door communicatie hebben mensen een heleboel informatie achtergehaald. Tussen communicatie met de vrienden en kennissen, een heleboel informatie kunnen achterhalen. Dus voor jullie hebben dus mee te maken in de maand van november, december, dat jullie komen achter wat deze jonge persoon heeft gedaan. Dus je gaat een succesvol moment hierover. En wat hebben jullie is bezuinen. En dit betekent dat jullie gaat echt een oplossing en een resolutie hiervan krijgen. Dus het is heel veel dat is gebeurd.
heel veel dat is gebeurd en mensen gaan nou achterkomen. En hier krijg je toeval. Dus deze persoon heeft iets dat was niet door de bocht. En doordat het is toeval. Deze persoon heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Mensen is nou van op de hoogte. Oké. Dan als we bekijken de mensen dat is geboren 16. Je gaat even iets achterkomen over deze twee mensen. Een ramli of een boodschap en een jong stiermaker of stenbok. Oké. Je gaat even achterkomen door communicatie wat deze mensen heeft gedaan. En mensen is nou van op de hoogte en komt daarachter. De waarheid is nou uit, omdat deze young ramli of boodschapperpersoon wil iets bereiken. En mensen recognizen dat deze persoon was niet goed aanwezig. Dus ik heb je kinderen, of ik heb je kind en een kennis, maar deze mensen hebben iets gedaan dat was niet door de bocht en alles is nou uitgekomen. Dus uitgaan, je krijgt gewoon informatie en het zegt zoek de natuur op. Zoek de natuur op. Dus dit jaar is een jaar waar je gaat op zoek naar de natuur. Van wekens doordat je wordt gestrest door kinderen, gestrest door jonge mensen. En een heleboel informatie komt uit over deze twee jonge mensen. En daar kan je zien dat door communicatie krijg je veel om te horen over deze twee mensen. Dan we gaan even kijken de mensen dat is geboren. 17 november, je krijgt een nieuwe start, omdat some sort of communicatie is boven water gekomen. En dit is best wel goed. Een nieuwe start komt wel voor jou. Je overkomt een jong stiermaker, stenbok aan zijn kennis. Deze persoon heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Dus mensen dat is geboren 17 november. Je komt echt goed uit over een situatie dat een jonge persoon heeft gecreëerd in je leven. Je staat stevig op in je schoenen. Je communicate dadelijk en mensen nou recognize. Dus wees dankbaarheid omdat je wordt succesvol overkomt deze persoon. Wees dankbaarheid en tel je zinnen. Dus je tel je zinnen over deze persoon omdat deze persoon heeft creëert heleboel problemen voor jou. En doordat komt je best wel goed uit. Daar is de energie van de ster. Mensen dat is geboren 18, dat is zeer positief. Je succesvol overkomt een waterman, weeskal of tweeling. Deze man kan je man zijn, je ex-man, je oom. Some sort of communicatie. Mensen is nou van op de hoogte en recognize dat deze man was niet eerlijk en oprecht. Mensen is nou van op de hoogte en recognize dat deze man heeft iets dat was niet goed door de bocht gedaan. En mensen nou zien dat deze man some sort of communicatie leven op een heleboel informatie over deze man. En mensen nou is van op de hoogte deze man was niet goed bezig. Dus een heleboel communicatie dat creëert succes voor jou. Dus je krijgt onderdelen en het zegt hang je sluiters op. Weet je, omdat je wordt succesvol over een waterman, weeskal of tweeling dat was niet goed bezig. Deze waterman, weeskal of tweeling heeft iets gedaan dat was niet door de bocht en heeft creëert een heleboel problemen voor jullie dat is geboren op 18. En je wordt succesvol overkomen deze persoon, oké? Dus deze man kan, ik kan een supervisor, ik kan een docent, ik kan een manager, ik kan je vader, ik kan je man, weet je? Ik ken zoveel van jullie, maar je komt hier bovenop omdat mensen recognize dat deze persoon was niet goed bezig. Dus het is een zeer positieve tijd voor jullie. Hang je slinger op omdat je wordt succesvol overkomt een oneerlijke situatie dat was tegen u gespeeld. Dus dit jaar is een jaar waar het is een jaar van succes. Het is een jaar van jullie overkomen problemen, dingen dat andere mensen creëren in je leven. Je staat stevig op in je schoenen.
Als we bekijken de mensen dat is geboren 19 November, heb je mee te maken met balance, oké? Je balance out some sort of a vriendschap. Je balance out issues met family en je wordt zeer succesvol, oké? Een heleboel van jullie hebben mee te maken met 2 mannen. Voor sommige van jullie is een waterman weeskol of tweelingman. Voor sommige van jullie is een visgrave of scorpion man. Nou, deze 2 man hebben iets gedaan samen of apart. Sommige van jullie is samen, sommige van jullie is apart. Maar deze 2 man was niet goed bezig. En mensen is er nou van op de hoogte en komt achter wat deze 2 man hebben gedaan. Mensen nou recognize de oneerlijk spelletje. Wat deze 2 mannen kunnen creëren en wat deze 2 mannen hebben gedaan. Mensen now recognize that there was some sort of a foul spel met deze 2 man. Dus ik ken dat sommige van jullie hebben mee te maken met waterman weeskol of tweeling. Sommige van jullie hebben mee te maken met een visgrave of scorpion. Maar de waarheid komt uit over deze 2 man in de year. Dus je hebt het mee te maken. En het says een transformatie. Transformatie komt voor jullie en het is best wel positief onder de innerlijke schoonheid over deze man, omdat deze man was echt niet goed bezig. Dus ik kan je man zijn, ik kan je vader, maakt niet uit, je brengt balance naar deze issue en situatie. Voor mensen dat was geboren 20 november, je krijgt om transition hier, waar transition in the family. Transition in the family waar misschien je bent getrouwd met een tweeling of een weeskol. Ik zie verandering komt voor deze man. Misschien kan je scheiden, misschien een einde komt voor de relatie. Maar je hebt mee te maken met deze persoon. De energie van transformatie is zeer positief voor jullie. Some sort of a family verandering in de family. Verslaving. Dus sommige van jullie, een kind kunnen verslaven zijn in de family. Dat je moet helpen. Oké, dus bid jezelf aan hiervoor, want ik zie soms van verslaving en het heeft iets mee te maken met familielid. Dus ik ken een familielid dat is verslaafd, dat jullie moeten in dit jaar gaan helpen, oké. Ik zie, sorry, dat sommige van jullie gaat samen met familielid even samenwerken om uit some sort of a issue uit te komen. En dit is best wel goed. En het is een situatie waar sommige van jullie is bijgetrokken bij een familie dat je moet helpen een familie door some sort of een verslaafdheid van een familielid of dat soort dingen. En ik zie dat je gaat de familie samen nemen om even een oplossing ziens te vinden voor de familie. En dit is best wel goed. Dus positive alignment of energy. Dus het is een goed jaar. De jaar voor jullie dat is geboren op 20 november is zeer positief. Omdat het heeft mee te maken met transformation. En de transformation komt op in de family. En dat is zeer, zeer positief. Oké. En zo bekijken de mensen dat is geboren 21. Je hebt mee te maken met innerlijke kracht. Innerlijke krachten waar je moet some soort of communicatie tussen een visgrave of scorpion. Deze man is in de omkeerpositie. Dat betekent dat deze man was niet eerlijk. En je stond stevig in je schoenen tegen deze persoon. En doordat kom je best wel goed uit. Dus het kan je vader of het kan een werksituatie of ik kan gewoon familielid dat hebben iets gedaan dat was niet door de boek. Je stond stevig in je schoenen en nou je recognize dat deze persoon was niet goed bezig en mensen is nou van op de hoogte en recognize dat deze persoon heeft some sort of oneerlijke situatie gedaan. En nou mensen hebben data en informatie en recognize dat deze persoon heeft iets gedaan dat was niet door de boek. Dus je stond stevig in je schoenen en je laat het even verschijnen. Mensen nou recognize wat is gebeurd en hoe dit is gebeurd. Dus de energie van strength, innerlijke kracht, komt some sort of data en informatie dat maak je
afhankelijkheid van iets. Dat is goed. En ik zie je op je eigen been gaan staan. Je staat op je eigen been. Het is een jaar dat ga je leren op je eigen been om te staan. Je staan tegen alle oneerlijkheid. En dat is best wel positief. Dus het is een positief, krachtige jaar. Als je vraagt, het is een jaar waar je staat stevig op je schoenen. Je leert zelf om stevig in je schoenen te staan. En doordat komt je best wel bovenuit. Out of problemen of een issue. Some sort of a good news and some sort of a oplossing komt voor jullie. Dus dat is zeer, zeer positief. Dus het is gewoon een jaar van leergang. Dus dit is zeer positief. Ik wens jullie een fijne jaar. Namaste.